Famke heel gewoon. Wat je thuis op boten door. Binnen krijgt week als een oor. Maar toch had ze met elkaar. Ja! Heel speciaal. Fratsen, elke rij, kom maar mooi. Fratsen, elke rij, kom maar mooi. De sopstien. Hey, Pier. Wat hast er? Nee, bijzonders. Gewoon een steen. Waarom helst die hield die uit de bossen? Wat deed maar de stien? Liet eens zien. Tja, Waarom zuster hield dit nee? weet ik net. Eerder wat mij die stien. Ik wie gewoon nieuwsgierig en daarom hiek ik mijn naam Waar wij? bij vrouw Hek. Toen ik mijn jas daarop helle, leid deze steen bij haar op het onrecht. Toen hak hem in de bossen stutsen. Per ongeluk. Per ongeluk. Ja. Hey, haast hem gewoon pikt. Misschien maakt die vrouw hem wel broek in de keuken. En nou is hem kwijt. Ziek het zo alles hoor. Maast hem weer ombrengen. Het is maar een gewone steen, hier. Er binnen wel meer sokken. Ja, hallo. Dan kan ik echt wel een euro pikken. Daar binnen er echt wel meer van. Dan maast hem daar weer heen brengen. Kies mij? Marieke had er eerst net zo volle nog toen. Ze is wat bang voor die vrouwhek. Bang voor haar toverkunsten. Maar Pier dwat de stien net linnig weer om te brengen. Op het laatst loeken ze beide de stoute skwon aan en zetten erop aan. Ze ben wel wat huiverig, maar ook heel nieuwsgierig. Oh, lieve Ben, daar vind je niet helemaal weer. Wat aardig. Kom er gauw in. Ik zou jou de steen even weer brengen. Die ik per ongeluk mij noemen de vorige keer. Oh ja, mijn sopstien. Ik wist het wel. Ik wist wel dat je een mooie naam hiest. Ik goed me ook wel begrijpen. Zo'n bijzondere stien. Bijzonder? Wat deed er dan maar die stien? Het is mijn sopstien. Ik broek hem om sop mooi te sieren. Sorry, dat wist ik net. Sop? Ja, wie is dat zo vreemd, Vanke? Er komt heel lekker sop van hier, van deze stien. Echte sop. Je hem sjoggen als leeuw je het net. Maar het is echt wier. Hoest hem alleen nog maar in sieren te wetten te lezen. En de stien dat de rest. Echt weer? Als je het net leeuwst, Pier, dan zal ik het hier wel sjen litten. Wacht je maar. Eerst wat skin wetter in de pannen. Zast wel genoeg. En nou de stien erin. Mooi, dat is alles. Het vuur aan en nou maar sieren. Ga maar even lekker zitten. Wij matten wat geduld, hè. Als het wetter een paar minuten zeen had, schept vrouw Hek een lepel vol uit de pannen en prielt ervan. Pier en Marieke zitten maar iepen moelen te sjen. Oeh, dit smaakt al goed. Maar er kan nog wel wat pieper en zout bij. Het mag wel wat pittiger, ja, daar hou ik wel van. Vrouw Hek gooit een paar schepjes pieper en zout in het hitte wetter. Het bloedt een beetje wetterig, Joet. Ik weet net was zo mooi die stien dien hast, Pier. Maar het bindt net genoeg. Misschien maak ik er maar een beetje mol al bij dwaan. Ik ga er neer maar in. Alleen nog in de bossen gaan. Ja, nee, het komt wel goed, Jorik. Het giet al een wetter. Oh, zo. Ik had er nog een bonken mooi vast vlees lezen. Die zoek je bakken, maar hij kan je er wel in. Vooruit maar, huppakee. Vrouw Hek redde het maar terug. Ze riert drok in de pan om en prilt uit een trog een lepel vol. Is dat klaar? Ja. Het sop is haast klaar. Nog even sieren. Misschien maai je maasten wel een watje vol? Hoewel,
Dan had ik haast te min maken voor u strijden. Ik hoor net, hè? Oh, weet je wat? Ik gooi de jerpeltjes er terug. Die had ik al kleersteen. Skilt en al van mezelf. Maar die kunnen lieke goed in het sop. Dan hebben we wat meer. Vrouw Hek gooit de jerpeltjes in de pannen en liet alles nog een mooi skoft sieren. Mooi. Nou, eerst even spreeuwen. Oh, heerlijk. Wat ben ik toch geweldig. Oh, die stieren maakt het altijd zo lekker sop. Ik ben heel blij als de weer ombracht haast bier. Lekkerder sop in er haast net. Hoewel, het kan altijd nog een beetje lekkerder. Maar dan moet er wat siepeltjes terug. Kun je mij misschien even helpen met siepels snijden? Of krijg je hem daar soms trendjes van in de eigen? Nee, hè? Ik help wel even. Nou, sjorre zoon. Het hier was net goed. Maar dit maakt het heel nala. Wil je haast een beetje preeuwenbier? Het rookt al lekker. Ja, en mooi stevig sop. Nou, je snap ik wel hoe bijzonder die stien is. Kom, ik zal een watje vol inscheppen. Hoe staan we hier niet, Marieke? Nee, dank u wel. En wie maakt ik weer voort, Pier? Oh ja? Wat bist niet een hastig, Famke? Nou ja, zelfs maar weten. Ik kan je hem hier net vasthouden, hè? De meesten. Marieke is wat wiet om mijn neus als ze even letter weer op het dik stenen. Ik hoor het gewoon net. Wat meent ze? Haren krammelen. Haast wel schoen, wat ze er al hier in mee had. Het liep mij wel lekker. Jongen, dat is zelfs niet lekker. Haast die verstonden wel. Hoezo? Een sopstien. Had je dat de kot wees? Zak in ik het dek. Do. Do list altijd alles in de soep rinnen. Ja, en die heksek. Ja.